Dag Rijtse. Hoi, Gerrit. ik heb een aanspraakje, Marty. Ja. Ik mocht eventjes een beetje roenneuzeren. Nou, ik zou zeggen, kom erin. Oh, een gehaktbaltje pinda. Gehaktbaltje pinda. Als we bijvoorbeeld thuiswedstrijden van het eerste hebben, dan staat de hele zaterdagmorgen de kantine vol met fruit. Het is natuurlijk iedereen met kleine kinderen die weet dat het verstandiger is dat ze een appel of een sinaasappel pakken dan dat ze een snoep pakken natuurlijk. En, Zoeker. Als dit nog net is, zou dat dramatisch wijs in omzet? zo op dit moment, zoals ik erover denk, wel natuurlijk. Want ja, het is wel dus heel belangrijk dat wij aan het eind van het jaar een positief resultaat hebben. Ja, natuurlijk, dat snap ik heel goed. Maar mag ik die een alternatief bieden? Dat mag. Voor een leuk snackje die ik denk die wel lekker is, mazoen. Oh, de bonnen die rollen hier naar binnen, wat is dat allemaal? Patatje mayo, patatje speciaal, broodje frikandel speciaal. Allemaal van elke zondag. En dan heb ik een heerlijk alternatief, man. Ik maak een lekkere salade van kool. Dat bast van een vitamine C. En dan doen we er een appeltje doorheen. Lekker fris, beetje curry, beetje pittig. Ben benieuwd. We doen de proef op de som. Gaat-ie hoor? Ja, heerlijk. Ja, lekker? Dan maken we de broodjes op. Oh, dit is hem, hè? Zullen we eens even testen. Er zit nuutjes in, er zit witte kool in, een beetje curry, een racientje. Oké. Op een volkorenbroodje. Ja, lekker. Ja? Ja. Oké. Nou, staat 0-2 achter. Ja? Ja. Een gezond broodje, hé. Beter dan een broodje kroket, zeg dat maar, want dat is de bedoeling. Beter dan een broodje kroket. Is dat ook echt zo? Ja? Niet alleen maar omdat papa het zegt, hè? Wat is kroket? Heel goed, heel goed, heel goed.